Even leek het erop dat Nederland vandaag zou worden ondergesneeuwd. Waar het KNMI met codes geel en oranje strooide Rijkswaterstaat met duizenden kilo's zout over het Limburgse asfalt. Maar van een heuse Snowmageddon was in Limburg vandaag zeker geen sprake. Er viel wat sneeuw, maar grote ellende bleef onze provincie bespaard. Onze verslaggever Maurice de Heus die staat natuurlijk weer buiten in de sneeuw. Maurice, zijn wij als enige de sneeuwdans ontsprongen vandaag? Ja, een beetje wel, Maarten. Je ziet het ook aan het verkeer hier achter me. Dat gaat eigenlijk allemaal heel soepel op dit moment. In Limburg overheerste eigenlijk vooral het plezier van de sneeuw. Was lang niet te vergelijken met de grote opstoppingen die we zagen in het westen van het land. Hier vooral sneeuwballen, sleeën en hele mooie witte plaatjes in het Heuvelland. Was eigenlijk ook al aangekondigd gisteren, want het hele land kreeg code oranje. Limburg kreeg code geel, maar die status veranderde wel nog in de loop van de dag. Dat zorgde nog voor enige paniek bij instellingen en bij scholen, want ineens moesten de protocollen aangepast worden. Maar ook dat liep uiteindelijk met een sisser af. Ja, je zei het al, in de rest van het land genoeg ellende. Was daar hier in Limburg nog iets van te merken? Dat viel eigenlijk heel erg mee. Had met name ook wel te maken natuurlijk met de preventieve rondes die de strooiwagens gisteravond en vannacht al hadden gemaakt. Uiteindelijk viel het mee, zeker niet te vergelijken met het westen waar vooral de auto's stilstonden, maar waar ook de vliegtuigen last hadden. Die vluchten die moesten voor een deel uitwijken naar Maastricht-Aachen Airport. Ook daar had de landingsbaan last van sneeuw en ijs, maar die landingsbaan die werd wel vrijgemaakt. En ook de toestellen werden speciaal ijsvrij gehouden en dat gebeurt met hele speciale apparatuur. Daar hebben we speciale voertuigen voor met een soort van takel waar een cabine aan hangt. En daar zit een collega in die ervoor zorgt dat alle delen van het vliegtuig in worden gespoten met speciale vloeistof. Waarom is dat zo belangrijk? Dat is belangrijk om te voorkomen dat dadelijk als het vliegtuig vliegt, dat er ijsvorming plaatsvindt aan de romp en aan de vleugels. Want anders wordt het vliegtuig veel te zwaar en daar is het niet op berekend dan. Met deze omstandigheden gaat het verkeer hier gewoon door. En er wordt geen zout gebruikt, hè? Nee, er wordt geen zout gebruikt. Dat schijnt finesse te zijn van vliegtuigen. Dus dat, Wat maakt het dat hier wel nog gevlogen kan worden? Wanneer kan hier niet meer gevlogen worden? Ja, dat is een goede vraag. Dan moeten ik denk dat dat meer met gladheid te maken heeft dan dat het met sneeuw te maken heeft. Of hier nog gevlogen kan worden. En hele sterke wind natuurlijk. Ja, Maurice, Rijkswaterstaat riep gisteren al op vandaag toch alsjeblieft thuis te werken. Dat is jou blijkbaar niet gelukt. Maar er zijn er natuurlijk nog meer die vandaag helemaal niet thuis konden werken, hè? Nee, dat klopt inderdaad. En dat was wat dat betreft een beetje een déjà vu terug naar de coronatijd met de cruciale beroepen van de verwarmingsmonteurs, bijvoorbeeld de leraren of de verpleegkundigen. En ja, dat hadden we vandaag weer. En daar is nu in deze tijd ook de maaltijdbezorger bijgekomen. Een aantal trouwens van die maaltijdbezorgers liet vandaag een waarschuwing de deur uitgaan dat door de verkeersopstoppingen de maaltijd iets later aan zou kunnen komen en mogelijk zelfs koud. Gaan er vandaag pizza's bezorgd worden? Ik denk het niet. Nee, waarom? Thuisbezorgd die beslist op een willekeurig moment als zij vinden dat het onveilig is voor hun bezorgers, dat zij de stekker eruit trekken van de restaurants die gebruik maken van hun diensten, van de bezorging. Het komt door de sneeuw en dat klinkt op zich wel logisch natuurlijk dat ze voor de veiligheid kiezen. Maar hoe laten ze dat jou weten? Niet. Wij draaien hele goede zaken. En ik vond het op een gegeven moment eergisteren verdacht rustig. Dus ik ging kijken op thuisbezorgd wat er aan de hand is. En we horen normaal bovenaan te staan, maar dat was niet het geval. Dus ik scroll naar beneden en er staat restaurant gesloten voor bezorging. So your colleagues with the orange suits, you probably know them. Do they have anything to do right now? As far as I know, it's the company policy that they are not working. But you are. We are. What do you think about that? Different companies, different strategies. Als mijn restaurant voor een week gesloten blijft op deze manier, dan wordt dat heel lastig voor mij. Hoeveel omzet loop je dan mis? 85% van mijn omzet komt dagelijks van bezorging. Dus als ik dan op maandbasis ga kijken, denk ik een paar duizend euro is het zeker. Duizenden, ja. Cruciaal.
Absoluut, ja. Dat houdt een beginnende ondernemer niet lang vol, nee, helaas. En hoewel het vandaag in Limburg dus enigszins meeviel, heeft de KNVB toch besloten alle wedstrijden in het betaalde voetbal van vrijdag af te lassen. Dat geldt dus ook voor MVV tegen Almere City. En of de wedstrijden van Fortuna Sittard en Roda JC tegen VV doorgaan, moet nog blijken.